We beginnen met het bericht dat de relatie met Venezuela aan het normaliseren is. Dat zegt de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Slagvaardige Overheid, Erik van den Burg. Hij gaf vanochtend een persconferentie aan de Caribische pers in het Koninkrijk. En daarbij ging hij onder meer in op de relatie tussen Curaçao en Aruba met buurlanden Venezuela en Colombia. Het zijn de belangrijkste buren van Curaçao en Aruba. En vanochtend in de Rijksministersraad is gesproken over de veiligheidsvraagstukken en de effecten van de aardbevingen die beide landen hebben getroffen. Voor de toekomst geldt, zo zegt Van den Burg, de vraag: hoe kunnen Aruba en Curaçao als hub gaan functioneren voor Europa en voor Nederland met Venezuela en Colombia? Dus vanuit Europa een hubfunctie voor Curaçao en Aruba. De relatie met beide landen is niet makkelijk, maar er wordt gewerkt aan verbetering. Er is sinds kort een ambassadeur namens het Koninkrijk. En dat betekent ook in Venezuela. En dat betekent ook dat de relaties met dat land verder aan het normaliseren zijn. En volgens Van den Burg kan er nog veel meer plaatsvinden, ook voor de economische ontwikkeling van Curaçao en Aruba richting beide landen.